Goeien en welkom bij het Scootje Journaal. Maar joen weer mooie verhalen over de geschiedenis van de zielerij. Dat doen we met gasten en reportages. Zo sjoggen we bij het Scootje van Huzum. En wat Huzum zaait meter. Waar van je is nou Lodewijk de 14e? Dat ben we allebei wel een beetje, maar ik ben echt. Ik kwam eens weer stil. Ja, en zielt we er net in scootjes, maar wel in valkjes. En de vraag is, zit er al tekening in de street? Maar de rit kan outtrekken, dus dan moet je niet een wedstrijd uitlopen. Dus het wordt nog spannend. Eigenlijk is er niks van te zeggen. En mijn gasten joert binnen net de minsten. Johannes Meter, hij is skipper op het Scootje van Huzum. En Riemer van der Velde, oud-voorzitter van Sportclub Heerenveen. En de man die dit hier een lege tuin in Langwaar heeft vanwege het feit dat het scootjesheel net rogiet. Hoe slim is dat? Goeie trouwens, van der Velde. Nou, ik denk dat het voor u minder slim is dan voor de skippers. Want ik kan me voorstellen dat het enorm verdrietig is dat je hier zoveel inspanning in de winter en dat je de ree voor binnen en dat je dan het varken kennen. Dus Ja. dat lijkt me heel vervelend. Nou, laten we de vraag stellen. Hoe slim is het, Johannes? Nou, het is heel oors. Je gaat met een bepaald doel, ben je met het goedje bezig. En dan in één keer op een dij we zijn van ja, het gaat niet. En dan is het gebeurd en dan is het... Ja, moet je andere plan. En vies het een goede beslissing dat het Ja, echt volgens al mij last is is? het gewoon een goede beslissing. Want ik zou net precies weten hoe je het met de dwan. Ik heb al begrepen van als het zo kennen, ja, dan vaar ik zo'n scootje ergens in. Dan moeten de bemanningleden met de auto komen, aan boord stappen, de wedstrijd zielen, de boel oppakken, weer in de auto, geliekverd. En dan, ja... Dan is het hele het eruit, steeds maar. Ja, we ben ik net alleen, hè. We hebben allemaal een vrouw. En die wil ik vakantie. En is, ja... Ja. Het vakantiegevoel is er dan net. Nee. Nou, dan is nog het probleem publiek. Hoe moet je dat doen? Ja, wat vies van al die maatregelen eigenlijk, de coronamaatregelen? Nou, ik heb er wel wat meer twijfels over. Ja? Ja. Ja? Ja. Vertel. Nee. Nee? Ik vind het wel best. Nou, dan vreeg je dat door Riemer van der Velde. Wat vind je ervan eigenlijk? Van al die maatregelen die er troffen binnen? Nou, ik denk dat we het gemiddeld ook goed in hebben. En ik hoop dat we u zeker wat aan die spelregels houden. Nou, en ik kom dan wel eens hier en daar in een gelegenheid waar dat net helemaal goed gebeurt. En daar heb ik dan net de volle sympathie voor. Nee, ik ben vind je dat we bang? dan de spelregels houden. Maar ben je zelf bang dat je het krijgt? Ik hoef het net. Dat is duidelijk. De oudere generatie had wat meer risico's in dit geval. Maar ik vind het voor de totale samenleving een gigantisch probleem. Want als we opnieuw een lockdown krijgen, we hebben nou wat mogelijkheden. De economie komt weer op gang. Ja. Nou, en dan denk ik, we shot dan alles, dat er weer wat meer leven is. En dan maken we net zo slordig wezen. En daar stoor ik me wel aan. Ja, het voetbal krijgt ik een klap. Ja, dat is bekend. Het voetbal Ja. krijgt een enorme klap. Ja. De competitie weer bijna aan. Ik vond het jammer dat we dat net uitmaken hadden. We Nederlanders zijn altijd wat snel in de mening. En in dit geval weer dat ik zou. Want als we in Europa jongen, oorlog we de competitie aanmaken. Nou, en bij ons net. Nee. Nou, en voor Heerenveen is het dat al vervelend. Maar we kennen een club in Leeuwarden die dat nog vervelender Ja, vindt. daar En weet een daar kan drama ik me voor. best iets bij voorstellen. Ja. Ja. Laten we toen scootjesheel hebben, is volle leuker. Johannes, skipper op Huzum, Jedder op Lemmer en Langwaar. Er is wel een hopper. Ja, ik heb nou mijn trainerskip. Ja, inderdaad. En hoe komt dat als het een peer hier en dan weer verder? Nou ja, als je bij Lemmerwiet zei, toen dat hier werd ik vregen en ben ik op Lemmershield gegaan, hebben we 4 weer op Lemmershield. En toen we uitslagen, ik net helemaal denderend. En toen had Lemmer besloten om mij net verder met mij te gaan. Hè? Dus daar ben ik het eigenlijk uitzetten. Ja, en dan komt Langwaar bij die del van, was de busziel? Nou ja, dan zit het op in het waterschip. Ja. En vanaf Langwaar ben ik naar Huzum gegaan. Ja, van Langwaar is het ook uit frustratie eigenlijk. Hè? Nou ja, de wie toen dat hier een nieuwe formule. En wij wisten al dat we een hele hoop jouw kilometers in moesten leveren. En we hebben toen als ploeg bij elkaar aan het zitten van wat willen we? Willen we hier alle stiert insteken en wetend dat je eigenlijk net meer in kunnen worden.
Of zeggen we dan van ja, we stoppen ermee. Ja, ja. Nou ja, je komt van Langwaar. Volg je de perikelen bij Langwaar? Ja, ik volg je Langwaar. Ik volg ik door. Skipper is wel aardig, dus ik ga er zo langzamerhand net echt verstaan van, maar ik ben wel breed geïnteresseerd. Ja, maar want Langwaar, er is eigenlijk altijd wel wat, heb ik het idee. Ja, Langwaar had ik een mooie historie natuurlijk. Een historie van goede schippers. Een historie van een uitstekende sponsorgroep. De wie hield nog altijd in Langwaar. En daar ben ze net altijd even verstandig mee omgaan. Nee. Nou ja, Langwaar is een besprutst scootje. Ja, zo is het. Nou skipper op Huzum. Daar heeft een broer opvolgen, Johannes. Ja. En met hem hebben we praten. En ik nog maar een oren Lodewijk. Want ja, Lodewijk en Meter en Huzum. Het is een combinatie. Ik ben Lodewijk Meter. Van 2012 tot 2016 schipper geweest op Huzum Scootje. Huzum is Huzum en daar ben ik wel mee opgegroeid. En dat zal altijd een heel heeg bij u in het vaandel staan. Hielendal onderaan Huzum. En 14e Huzum. En het 14e plak voor Huzum. Ik ben Lodewijk Meter. En ik ben vanaf zo'n jongen ben ik skipper geweest en heb ik alle 4 skipperen. Het is het Huzum Scootje. Nou, dat Huzum Scootje is van de Huzumers, dus jongen, ik zou zeggen, kom op. Helemaal onderaan Huzum, Lodewijk Meter. En Hielendal onderaan Huzum. Lodewijk Meter, hij wordt 14e. Waar van Jemmers nou Lodewijk de 14e? Dat ben we allebei de ambitie, maar ik ben de echte. Ik kwam zo hier stil. Die naam ik kreeg en doe ik toch in eindresultaat regelmatig 14e waren. En ja, dat is de reden was natuurlijk mij dat ik op een gegeven moment opstart ben. Ik kreeg geen les van Lodewijk, dat werd ik net zo bezaaid. Dus ik zie een stukje beter dan hem hier. Dus dat zal toch. Ach, en die bijnamen, een stukje sjaalspot jij er ik bij. Maar ja, als ze op een gegeven moment ergens bij die komen en zeggen van, nou sure, dan ben ik mee, dus die wel zielig in. Sure, dan denk ik wel van, ja, wat maakt nou eens wel? Vind je dat nou leuk om zulke soort dingen te zeggen? Dat is helemaal niet leuk. Dat schip goed gewoon naar de waan. Maar wat ik dus al eerst 2 jaar mee maak op het orenschip, ik 14e. Nou, dat is frustrerend. Dat is verschrikkelijk. Want dat schip, dat wist gewoon, dat ken het. Het heeft de mogelijkheid niet, dat zie je ook wel. En dan is het eigenlijk erin je eigen domme fouten. Daar heeft wel even les van. Als het dan in snitje is, dan zie je het weer op het puntje van de vlaggen, zeg maar. Als je in de boetelwereld, dan doe je altijd leuk en aardig. Ja, want dat zei Klaar Jans Meek. Nou, Lodewijk, dat heeft altijd een goed zin. Ja, maar daaronder dan stond ik wel eens in de brand. Ik denk, oh, godsamme, wat zullen we nou beleven? Nou, het tweede hier van mij, toen kwam hij heid overlijden. En toen werd het met mij gebeurd. Ja, eigenlijk gewoon het eerste hier toen hij overleden weer hier gewoon zitten met een stoppen mij. Wat ik hier voor de rest, ja natuurlijk is er nog een les van, maar vooral op het schip, die man weer altijd bij me. Ja, dus ja, dat mist me op bepaalde momenten. Nou, ik heb denk die onder het zien echt ongelooflijk. Dat ik nooit het hier niet is meer wist wat ik die hier. Dus ja, dan miste mijn stap hier, dan moest iets schijnen, daar was ik niet gelukkig van. Nee, daar is de kop er net bij. Nee, dus dan moest het mooi gewoon afsluiten. Ja, Johannes Meter is de nieuwe skipper van het scootje van Huzum. Hij neemt het helmhout oer van zijn broer Lodewijk. Die kundige begin deze mannen aan dat er ophoudt als skipper bij Huzum. Vooral omdat het scootje net hoger in het klassement van het SKS krijgen kan. Ik denk dat hij gewoon alle factoren heeft en ja, dat is gewoon een optionele kampioen. Ik denk dat Johannes gewoon 2 klassen beter is dan dat wij binnen. En dat 1 klasse is goed. Nou, 1 klasse is goed, ja, maar nou ja, het is haast 2 klassen, want hij zit bij deze cijfer, wij zitten bij de oren. Dus, maar dat is, en het is ook net alleen het ziel, hè. Er moest ik een hele ploeg aan sturen en daar is die jongen gewoon gigantisch goed in. Ja, Johannes, 2 klassen beter en dat wordt dan even wat we omhellen naar 1 klasse beter. Hoe is het nou naar zijn reportage?
Ja. Ik vind het altijd heel moeilijk om wat daarover te zeggen. Nou, dan krijg je heel wat complimenten Ja. in elk geval. Ja, wat moest daarover zeggen? Het is natuurlijk hartstikke mooi dat het door design wordt. Maar ja, Ja. ik vind het wel wat vervelend. Ja, en hoe is het dan om je broer, die het zat teleursteld is eigenlijk, op te volgen? Want ik kan me voorstellen dat er wel spanning op zit. Spanning in verband met... Familie en ja. Ja, nee, dat net. Maar ik vond het altijd... Ik vind het wel heel vervelend om te zien hoe hem, zeg maar, volle beter te wijzen. Want ja, dat is... Ja. Oors. Ja. Wat heeft dien werd toch het scootje het nou vol dot? En niks. Nou, kom op. Nee, echt net. Dan ben je gewoon een betere zieler inderdaad. Ik heb gewoon direct in het bestuur zijn. Ik wil eigenlijk... ik wil het wel oornemen, maar dan geef ik gewoon Sassiel, zoals die jongen stap binnen. En dan daaruit, als we dan wel 14e of 13e of 12e worden, dan geven we Sjen van hoe krijgen we dat ding, hoe optimaliseren we zo'n schip om het naar voren te krijgen. Maar heeft wat mijn team dien? Nou, ik heb mijn eigen jongens. Dan neemt je eigen team mij op lang was zitten. Nou, die zijn eigenlijk compleet oergang naar Huzum. Ja, hoe werkt dat dan? Want gaat dat makkelijk? Dat je je team zou meenemen kunnen? Nou ja, als een skipper stopt op een scootje, dan gaat het de hele ploeg mee. En die stapt er een ik aan. En dan de nieuwe skipper die bepaalt dan wie dan mij gaat naar het orenskip. Ja. En ik heb gewoon die jongens allemaal weer opbellen. En ze van, luister, dit speelt er, hem de zin in. En ze zijn allemaal positief. Ja. Dus eigenlijk is het team dat het verschil maakt? Ik denk het wel, ik mede. Ja. Ja. Hoe is dat in de voetballerij eigenlijk, Van der Velde? Als de trainer opstapt, dan bleven de spelers. Ja. Of als de voorzitter opstapt. Dan bleven de spelers, zeker. Ja. En de oren. Ja, dat is bij voetbal is het vrij logisch, hè? Want je hebt lange contracten. Dus daar moet je aan horen. En soms je een trainer tussentijds terug, van terug. Ja, nou ja, dat is, het is net vergelijkbaar. Nee. Hoe druk maak je nog, hoe Heerenveen? Oh, Heerenveen, ja, was een moeilijk antwoord. Een beetje zorgen, anders zou ik zeggen. Ik maak je me wel wat zorgen. Ja, ik volg hier natuurlijk al heel lang. En ik heb toch echt wel het idee dat het heel moeilijk gaat om het los te laten. Nou, ik ben supporter. Ja. En dat ben ik al sinds pakweg eind 40 jaar. Dus ik ben meer dan 20 jaar supporter. En ik ben in die periode ik sponsor geweest van lid van de ondernemerssociëteit. Ik ga in die periode ben ik voorzitter geweest, ik ben scout geweest. Ik ga in allerhande hoedanigheden ben ik bij die club betrokken. Ik hoop net dat ik dat loslaat aan maat, want het is een onderdeel van mijn... Maar ik hoe het gaat. Ja, maar als het nog voetbal is of horen ding, het is de club. En die club, daar heb ik een belang in, omdat ik dat een mooie club vind. Daar ben ik heel enthousiast door. De club is het van nog een mooie club? Ja, het is een fantastische club. Ongelooflijk mooie club. Alleen je kun je wel eens een keer ergeren aan de bemanning. Dat is mogelijk. Ja, dat is kijk als bij een scootje zit, je komt er weer een bemanning. Ja, maar ja, die neemt zijn team mee. Doet jou opstappen, blun zit in de kamer oren. Ja, maar kan ik een gedeelte van mijn team is Zittenblauw. Ja. Ima Kuper, Henk Hoekstra, Jesse Wallendaal. Al die goede kerels, die ben daar Zittenblauw. Ja. En later is er wat verloren. En dan kun je discussiëren, had ik geen zin om terug te zien. Nee. Op dit moment stiert de club er net helemaal goed op. Dus je zullen, daar komt nog bij dat er een coronavirus is. Dus dat is hetzelfde met scootjesielen. Dus het is dubbel op dat het net zo als een supporter gaat. Nee, zo is het. Nou ja, het heeft ook financiële consequenties, alles voor het voetbal. Maar Johannes, als we toen Jermo het hebben, dan kist je er hoe mij praten qua Huzemer scootjes, zeg maar. Want er is... Nevens mij, ik wil yield pinnen. Hoe hou je zo'n scootje goed en hoe krijg je dat yield binnen en hoe gaat dat nou? Heb je er last van de corona? Volgens mij hebben wij er net heel veel les van. Wij hebben een aantal sponsors en die... ik vind het wel een beetje moeilijk, want financieel weet ik net alles van het scootje. Maar zover ik weet, binnen de sponsors nog steeds bij u en blauwen u steun. Ja, en als dan bedragen nu dat voetbaljuist en dan in de scootjezielerij... dat gaat natuurlijk volledig mank, die vergelijking. Maar het is toch altijd wel schraapje, heb ik het idee. Ja, het is moeilijk. Het is moeilijk. En het vervelende is natuurlijk dat alles wat op zo'n scootje zit, een mast, een tuur, het kost allemaal een hele hoop geld.
Dat je ik moet er toch gewoon... een sponsor voor Sikje of zo. Die hebben we wel. Ja, maar ik bedoel maar op zo'n schip de naam van de sponsor. Daar ben ik al heel bang voor. En ik zou het een afschuwelijk gezicht vinden. Ja, dat dan is joh. Maar komen we daar net eens een keer aan toe? Ik weet het net. Ik denk dat ze dat zo lang mogelijk het in willen houden. Wij mij geen reclame voeren. En dan is het altijd wel wat moeilijker om grote sponsors binnen te krijgen. Maar hoe zou dat eruit zijn? Op dat scootje dan Ja, dat verzekering dit, verzekering dat of zo? Dat zien wij bij de voetballerij, dat er voor het eerst een leven op een meeskenstuk reclame kwam. En in Scandinavië zo hadden ze het op de kont en op de sokken, zo weer al reclame. Maar kun je het net waarderen dat zo lang mogelijk voorthouden? Nou, ik vind het fantastisch, maar ik vond het fantastisch dat Heerenveen in die tijd vroeger zei dat het amateurvoetbal blauw. 54, toen kwam het betaald voetbal. En nu is het een betaalde sport. En ik vond met schaatsen natuurlijk heel logisch dat het schaatsen een amateursport blauw. Dat Rentje Ritsma zei, daar doe ik het niet meer voor. Nee. En toen kregen ze al de geld voor. Ja. Nou, Dus ja, Johannes, misschien mag het wel. Om die scootjes levend te houden. Ja, ik weet het of het moet. Weet ik net. Ik bedoel, als die sponsorclubs, als die er nou achter staan en die het net van je verwachten, dan is dit een goer toch? Ja, zo is het. Ja. Als wij stemmen moeten, dan stemmen we Sjen. Ja. Doen we geen reclame. Nee, doen we geen reclame. Nee. Scootjes, daar stiet geen reclame op. En de valkjes ik net, Wolter zeiltekens. We gaan te valkjeshiel. Dat is net zo mopperen. Ja, sorry. Ja, het gaat naar mopperen. Nou, wie zit er meer, jongens? Heerenveen? Jenne Woord, die doet het ook heel goed, ja. En hoe gaat het onderling in de boot? Oei. Nou, vechten. Goed. Hey, fine-tunen nou. Nou, even een vak aan de andere kant houden. En daar hebben we nog wel eens een licht meningsverschil tussen. Maar er is een outtrekkertje, dus er moet niet een wedstrijd uitlopen. Dus het wordt nog spannend. Eigenlijk is er niks van te zeggen. Er is nog niks van te zeggen, Johannes. Leuk om te doen. Dat was een leuke dag, ja. Ja? Dat was volgens mij, ik vond het wel voor herhaling. En hoe matcht het tussen man en vrouw? Nou, sommige momenten minder. Wij zien jullie natuurlijk altijd. En mijn vrouw net. Nee. Dan zit je in zo'n wedstrijd en dan gebeuren er bepaalde dingen dat je heel snel moet schakelen. Je geeft wel eens hoe stag en dan kom je op het stuurboord aan en dan komt er verdorie, komt er toch in op bakboord. Ja, dan moet je gelijk weer ree. Ja. En dan gooi ik hem roen. En ja, maar dat moet je zeggen. Ja, ik zeg maar, er heeft bepaalde momenten bij, dan kan ik dat net in van tevoren zeggen. Hoor. Dan moet je daarop schakelen. Ja, en dan winnen wel eens moeilijke dingen. Ja. Heeft dan mijn zo'n wedstrijd, liekers bij het scootjesielen, van ik moet winnen? Ja. Ja. Heeft een winnersmentaliteit? Tuurlijk. Ja? Ja. En waar uitert hem dat in? Hoe bedoel je? Nou, bij diezelf. Van gist gespannen wedstrijdteam bijvoorbeeld? Ja, dat is heel stom, maar dit was zij, ja. Hoe ja. gespannen? Nou, erg. Ik bedoel, met scootjesielen, dat werd er een hele hoop. Dan heb ik meestal bij een start wat braakneigingen. Hè? Dan was het echt spuien. Ja. En dat hiek nou met die valletjes ook. Echt wie? Ja, en het is gewoon een wedstrijdwissel en dan wil ik winnen. Ja, en dat uitert hem gewoon in misselijk worden. Ja, doe maar heel even, hè? En dan is het voorbij en dan ben je er klaar Ja. voor. Ja. En die winnersmentaliteit, die moest ik op die team moeten brengen, toch? Ja, dat denk ik wel, ja. En kies ze daar echt op uit? Van het matte fanatieken wezen? Of? Nou, sowieso ben ze allemaal fanatiek. Maar het moet intiemer het klikken. En de rest, dat is een beetje moeilijk te zeggen, maar er binnen wel eens teams, daar krijg je ploegjes. Oh ja, groepjes. Ja. En dat probeer ik ten alle tijden te voorkomen. Nee. Want dan dat werkt net. Nee. Je moet in een ploeg wijzen en dan moet net in tussen zitten
die zegt maar, met je vrouw jongens, over iemand gaat praten. Want die vrouw die gaat dan weer achter de regen om met andere vrouwen praten. En dan krijg je tweestrijd. En dat moet je ten alle tijden voorkomen. Ian Heat. Ja. Ja. Riemer, je heel lang scouten van Heerenveen. Waar pluk je ze op uit? Is het ik op zulke soorten dingen, mentaliteit? Of is het puur op het technische vaardigheid? Een complete voetballer. Dus eigenlijk begint het al als het veld opkomen. En dan worden de naam neemt, dan kan ik aan de supporters al beriepen. Als er iemand is, dat is de fan van de supporters als het ergens beste. Die krijgen een loeder applaus, er is meer enthousiasme. Als er iemand aan de bal is, nou, dan zou je hem voetbal in, had hij bepaalde kwaliteiten. Ja, en dan mag je een heleboel verdwaan. Het wordt door zo'n heleboel dat ze dat een aantal statistieken bijhouden. Nou, daar ben ik net zo'n grote fan van. Ik hou wel van statistieken, maar ik hou ook van het gezicht van de koopman die er zelf een schema had. Ja, en het onviel. Als een Ziyech joste. Ziyech die had per wedstrijd 50 passes en daar ben er 20 fout van. En dan ben er 20 goed, tot heel goed. En dan ben er 10 die ben fenomenaal. Ja. Er worden per wedstrijd misschien 12 van dit soort ballen jongen, die Ziyech jouwt, of die van het hele team. En bij dat Ziyech het zingen van. Ziyech shot iets wat nou aan het shot. Ja. Ziyech had een linkervoet, daar kan er alles deel lezen waar de bal hard wordt. Nou, als je dat soort dingen uit dat zien kennen. We haalden Alfonso Alves uit Malmö op. En toen zie je het Beenhakker daar en die zei, hier loopt niks. En toen dacht ik, ja, daar ben ik net mee eens. Nee. Dus, maar dat zeiden ze toch net? Nee, maar je hoeft nog wat ik net te helpen. Nee, daarom. Ja. Als skipper, just dat ik, de kwaliteiten, just en naai, viel staat? Ja, tuurlijk. Dus just dat in het sneller onder de vingers zet dan Noor. Dat bijvoorbeeld mijn zoon Sander, die heb ik toen op Langwaar al heel vlug bij de vak zetten. Nou, en toen dacht ik van ja, die jongen die, omdat ik skipper ben, had er natuurlijk een beetje een kruiwagen. Ja. Dus ik denk, die wil ik heel graag bij de vak hebben. En dan op mijn manier vakken. Ja. Die jongen ging er nooit door de vak zitten. Dus toen kon ik hem helemaal sturen. En toen morg ik al na 1 of 2 keer, nou dit komt goed. Nou, ja. dit viel. Dus dat is juist meer als een oor erin. Als een oor? Ja, nou ja, als skipper juist dat beter. Ja, denk ik wel. Ja. Ik weet niet wie is door mijn oor bedoelt. Maar van mijn manning. Een gemiddelde, ja. Ja. Nou ja, ik denk wel dat je het met de Sjen. Want, ja. En wist van de trainen? Nou, net heel erg. Nee? Nee. Nee, wij trainen net heel vol. Nee. Maar heb je dat net nodig om beter te worden? En op mijn Corine spelen te Nou, ik vind een training leuk als er meerdere scootjes binnen. Dat je het zien elkaar aan de kinderen sparen. Maar we hebben ook wel eens een jongen op een mars zitten, weer alleenig. En dan denk ik ook wel eens van, ja, wat doen we hier eigenlijk? We zien gewoon wat heen en weer. En je kan elkaar, je kan net meten of je te hut gaan of je dat je... Dus nee. Dit hier geen kampioenschap, takom hier. Top 3? Dat is wel mijn bedoeling, ja. Ja, kampioen? Dat is wel mijn bedoeling, ja. Dat is wel de bedoeling, ja. Of het lukt is twaar. Ja. Voor mij hoop ik erop. En Van der Velde, ik hoop ik weer op grote successen van Sportclub Heerenveen. En dat we nog lang zoen blijven maaien. Nou, dat vind ik een mooie opmerking. Tegen dank, beiden hier, voor de komst naar het Scootjesjournaal. En alle Scootjesjournaals eindigen we met een orde. Joet komt die van Reinoud Ritsma. En ik zie je morgen weer. Doeg! Doe drink zwaga on het roerstier, zeg hij een skipper in het dal. Dat liet zijn mondje, wie Hannes, en die zielt nou on de top. Net te beroerd advies te vregen, on dit kreksa zielt als die. Maar wel beroerd wordt van de spanning van de scootjeszielerij. Van Tjinnewien naar Vaderwien, maar net mij alle in mij. Somtiden schep of leven roem, maar op een letter vielst die vrij. Doet in huidkaam te versterren en do vol wierdest van verdriet. En do zielen moest
op Langbaar, maar de jubileumstrijd. Waar dit een strijd voor in de boeken. Doon namens de hele vloot op sleep. En maar de vlag in top voor Hitser. Komst zo als eerste oer de streep. Doe bist mij het en ziel een skipper. En een hele goeie vriend. Johannes Oorlmeter. Had dit maar leefde van die skraan. Tjene wien, naar vader wien. Maar net mij alle wien mij. Somtijds